Krimpenerwaard wonen en werken meer dan 150 kunstenaars. Beeldhouwers, portretschilders, landschapsschilders, zilversmeden, fotografen. In deze serie zoeken we ze op en kijken we wat ze doen. We vragen ze het hemd van het lijf. Wat ben je aan het doen, Monique? Ik ben mijn koperplaat aan het voorbereiden voor de etsbak. Het blauwe wat je ziet, dat is een afdeklaagje. Dat beschermt het koper tegen het zuur. Dus waar het blauwe afdeklaagje zit, daar wordt het koper niet aangetast door het zuur. Waar het koper zichtbaar is, daar wordt het uiteindelijk helemaal weggebeten. Zodanig dat... Dat je echt de gaten en de holtes daarin ziet. Dus echt door en door. Dat duurt ongeveer anderhalve maand in de etsbak. En daarmee ontstaat eigenlijk de figuur. Dan leg jij dat beeld van die mensen wat je daar hebt getekend anderhalve maand in het zuur. Ja, klopt. En hoe komt dat er dan uit? Als een uitgespaard... mensfiguurtje? Ja, eigenlijk wel. Hier kun je een paar voorbeeldjes zien. Dit helemaal uitgespaard is. Dus je ziet het door en door. Het blauwe plastic is hierbij wel al verwijderd, zeg maar. Dat wordt helemaal uitgevreten. Ja. Dat hele plaatje wordt weggevreten. Ja. En ja, zo goed. Maak jij die beelden van mensen. Ja, en dit is een losliggend figuurtje. Dat is eigenlijk een eerder stadium, dus dat werk heb ik wat eerder gemaakt. Waar ik nu vooral mee bezig ben, is, daarom dek ik ook de omgeving af, is dat het plaatje zichtbaar blijft. Ik zorg dat het hier, zeg maar, een raakpunt heeft. Daarom heeft het hier deze schets ook een scherpe lijn. Dan blijft het vastzitten aan de ondergrond en dan buig ik het naar voren, zodat het een ruimtelijk werk wordt. En dan worden het, ja, dat klinkt raar, maar er wordt een soort opzet. Ja, dat klopt. Dus dat kan met een enkele figuur, dat kan met een groep figuren. En er is ook werk waarbij dat echt 60 centimeter lang is. Breed, zeg maar. Ja. Altijd breed. Mensen. Ja, eigenlijk wel. Dat is toch wel waar het werk eigenlijk over gaat, zeg maar. Het gaat over mensen. Het gaat over vergankelijkheid, het gaat over de aantasting van het menselijk lichaam door de tijd. Ouder worden ook. Ja, ook. Maar ook het onvolmaakte van de mensheid. Dus mijn figuren die missen nog wel eens een armpje of een beentje of de vingers. Of, ze hoeven niet helemaal compleet te zijn om toch uit te drukken van wat je wil zeggen. Ja. En daarin sluit het ook wel aan bij... bij de techniek. Want de techniek, kijk, het koper wordt aangetast door het zuur. Eigenlijk op dezelfde manier als waarop de mensheid wordt aangetast door, nou ja, in wezen zuurstof, zeg maar. Ja. Dus ik vind die relatie tussen de techniek en het onderwerp van mijn werk, dat vind ik samen. Dat past als het ware op elkaar. Ja, dat klopt. Dus het geeft een laagje daarin. En dat laagje, dat is ook echt letterlijk zichtbaar door dat opklappen, zeg maar. Want het bredere werk, dat heeft vaak ook een achtergrond waarin ook figuren staan, maar waarin ook een spiegeling plaatsvindt en schaduwen en dat soort dingen. Dus je ziet hier zo een dans van mensen, kleine en grote, die hebben iets met elkaar? Ja, ze hebben een onderlinge verhouding en die wordt benadrukt in de onderwerpen. Juist ook door de variatie in grootte. Maar ook het verband is ook zichtbaar in de techniek. Want als je niet genoeg horizontale lijnen in hebt, dan haal je uiteindelijk een handlosse figuurtjes uit het zuur waar je niks mee kunt. Ja. En daarnaast gaat dit verhaal over de schaduwen en de spiegelingen die ontstaan
Als je fel licht hebt, dan werpt het een schaduw binnen het geheel van het werk. Ja. Maar het werpt ook een spiegeling op de achtergrond. Achtergrond. En het eerste idee was dan ook een reeks figuren die ik had en die per ongeluk op een andere reeks figuren lagen. En dat ik denk van, oh, dat zou je in één werk samen kunnen brengen. Samen kunnen brengen, ja. Dat is het eigenlijk een beetje. Ja. Ik zie er, die willen eruit. Ja. En ik zie er, die willen er vooral in blijven. Mm-hmm. Ja. En ik zie er, die zijn een beetje de baas. En zitten eronder. Ja, precies, precies. En sommigen hebben wat meer de nadruk omdat ze een massief vlak zijn, zeg maar. Ja, ja. Dus ja, iedereen heeft daar zijn eigen rol in. En het is ook het spel van, nou ja, de losse figuren van de modeltekeningen. Ja. Hoe breng je dat samen tot een geheel? En nou ja, dat is echt iets, daar kun je maanden over doen. Dat je denkt van, die losse dingen, hoe verhouden ze zich tot elkaar? En daar gaat het werk op. Kijk Corrie, dit is de bak met zuur. Er zit een plaatje in. De bak is gevuld met ijzerchloride. Het is eigenlijk een zout, maar het is niet zo giftig als het ouderwetse salpeterzuur. Dat wordt eigenlijk niet meer gebruikt. Daar moet je echt ook een afzuiginstallatie voor hebben. Dit plaatje zit er nu ruim een week in. En je ziet dat het best wel hard gaat. De figuur staat er nog op. Bij deze was de achtergrond niet afgedekt, omdat ik een verloopje daarin wilde maken. Dus het wordt weer een ander beeld. En het dient misschien ook een ander doel. Je ziet wel hier ook de koperoxides. En op het moment dat ik dit eruit laat en het eventjes afspoel, maar niet al te veel, dan zal het... Dan zullen de koperoxides zich verder, nou ja, kristalliseren en tot uitdrukking komen. Dit plaatje heeft lang genoeg in het zuur gezeten. Ik ben benieuwd hoe die zich ontwikkelt. Dus ik haal hem maar nu uit. Pak je met water. Even afspoelen onder de kraan. Plastic randje eraf. De volgende stap is om het plastic afdeklaagje te verwijderen. En dat doen we in een bakje met schoonmaakmiddel.